weg naar de stormvloedkering. In de volksmond Pijlerdam. Daar gaan we een tattoo zetten bij Peter. Als aandenken aan mijn broer Adrie, ook wel Otje genoemd. Hij was zo geliefd dat de jaarlijkse rit van de Molukken langs zijn ziekbed reed, om toch nog een laatste groet te kunnen brengen. Daarna overleed hij aan asbestkanker. En hiermee verloren we een sociaal mens die altijd opstond voor de minder bedeelden. De overweldigende opkomst van zijn uitvaart liet zien hoeveel mensen hem nog een laatste eer wilden bewijzen. Ik heb nog een foto van hem uit zijn jonge jaren. Toen zat hij op zijn BSA Shopper. Dat was uit de tijd van Easy Rider. Hij werkte hard voor verschillende bedrijven. Dus ook op de Pijlerdam voor onderhoud. Hij werkte daar soms ook met moeilijk begrepen gasten. Maar Adrie kon er heel goed mee omgaan. Hij was ook jaren een populaire portier in verschillende uitgaansgelegenheden en werd ook graag gezien. Het is dan ook geen wonder dat Peter een aandenken wil aan zijn maat, waar hij zoveel avonturen mee beleefd heeft. Het is dan ook jammer dat we iemand weg moesten brengen die zo geliefd was bij mensen uit alle lagen van de bevolking. Aangekomen op de Pijlerdam ga ik mijn spullen klaarzetten om een tattoo te zetten bij Peter. We wisten ook niet of het door zou gaan in verband met slecht weer. Nu wisten we weer waarom het de stormvloedkering heette. Het was windkracht 7 à 8. Met zoveel wind viel het niet mee, maar met wat tape en ervaring is het me toch gelukt mijn werkveld te plastificeren. En kon ik ook niet anders dan hopen dat mijn inkt in mijn cupjes bleef zitten. Het moest voor Peter ook wel een emotionele ervaring geweest zijn om vanuit dit erfstuk van zijn eigen maat getatoeëerd te worden. Ik vind het dan ook fantastisch om bij Peter een stukje Pijlerdam op zijn enkel te tatoeëren, met de gedachte dat ze daar zo vaak overheen gereden zijn. De motor was zijn hobby en tatoeëren is mijn hobby. En ik denk dat zo twee culturen mooi bij elkaar komen. Hij was president van Satudara hier in Zeeland. En ik was president van de Nederlandse Tattoobond. Dus ja, er zal toch wel iets in zitten van, toch, een goed leiderschap. Maar dat is niet de basis van mijn hobby. Mijn hobby is gewoon tatoeëren. En dit moment is gewoon een heel mooi moment samen te voegen. We gingen gewoon lekker toeren, of we gingen naar Renesse of naar Rotterdam. Dan reden we altijd over die kering heen, met z'n tweeën of soms met z'n drieën. En dan denk ik altijd, ja, dan heb je toch zo'n moment in jezelf, als je daar langs rijdt, denk je, oh ja, oké, je reed vroeger zo'n Adrie. Ja, dat zijn van die dingetjes, die blijven heel je leven plakken, denk ik, dat gaat nooit meer weg. Dus ja, dat heb ik dan ook als ik over die keringen rijd, dan denk je, oh ja, dat was echt een mooi moment voor jezelf. Ja, dat is dan voor jezelf zo, als je het misschien tegen iemand anders zegt, zeg je, ja, doei. Ja, goed, dat heb je dan zelf en andere mensen hebben weer andere momenten van dat soort dingen. En wat we niet mogen vergeten, hij was iemands zoon, broeder, echtgenoot, vader, opa en vriend. Als je dan asbest hebt, dan weet je gewoon, je hebt nog 16 maanden. En dan was het voor hem wel van, dan ga ik 16 maanden genieten. En dat heeft hij ook gedaan. Het mooie van Adrie, en dat schetst hem ook wel. Hij heeft altijd tegen zijn vrouw gezegd van, luister, ik blijf werken, dan kan jij blijven studeren. En op het moment dat jij afgestudeerd bent en je verdient genoeg, stop ik maar werken en dan ga ik weer feesten. En dat zijn wel dingen die hem ook wel siert.